Middeltien. Kerstmarkt. Dat is de kerstmarkt van Talant. Ja. Ja, en wat vies ervan? Nou, leuk. Ja? Vind ik hartstikke leuk, ja. We hebben elk jaar. Oh, wat leuk. Ja. Ja. En wat is Middelzee? Het is een dagbesteding voor verstandelijk gehandicapten. Ik heb ook helpen opbouwen. Echt weer? Ja. Wat moest je hem doen? Ja, wat hout brengen hè, voor de tenten en die ijzeren dingen deze. Ja. En dan zet leiding die in elkaar. En best wel even bij de kraamkesdeldes. Ik grijp het om. Het geld is al. Ja. Ik heb gekocht, een kerststuk gekocht. En ik heb een toffels gekocht, van het zakkentoffels. Hij kocht. Lekker warm. Ja. Ellen, heb jij voor mij een koffie? Wat op 1 euro? Ik vind het wel leuk hoor, want ik ben een nieuweling. En ik werk hier naar mijn krek. En 13 januari kom ik hier voor vast te werken. En wat Voor Geo 4 dagen. dwan je dan? Nou, de was doen en ja, de keuken schoonmaken, ja. En de tafel schoonmaken van de Middelzee. Ja, ik vind het hier wel leuk. Ja. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what's down it is to ride on the one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, that fine it is to ride on the one-horse open En ging het zingen goed? Ja, het zingen ging goed. Mooi. Hou je van zingen? Ja, Wat voor liedjes vind je het leukst? Frans Bauer, hè? Ja. Maar nou is het haast Christ, haast dan ik vakantie, hè? Eerst in de tweede crisis al je wel. Oh, dit is Nijmegen werken. Toen, dat is echt een bek al. Ja, ik hou er niet om. Een echte Fries is nooit thuis. Is altijd aan het werk. En nou is het haast Christfeest, ben je dan ik vakantie? Ja, 2 weken. Oh, heerlijk. Ja. Wat ga je dwan? Wat ga je dwan in de vakantie? Het zit op mijn grond. Ja, ik hou wel van kerst hoor. Ja, ik hou van echte kerstbomen en ook van meppenbomen. Metal. Water. We staan hier bij een hele grote trap. Die wordt 6,5 meter hoog wordt die weer. En die komt weer, ja, daar ben we al een week mee bezig met de meidjes. Ik ben ook bezig op het moment al met het leuningwerk, maar er ik al weer eromheen willen maken. Hier ben we bezig met een grote platform. En deze platform die komt weer in grote BM, in grote eik. En dit wordt weer de hoofdvorm, waar de trap ontkoppeld wordt, zodat mensen hier aanstaan om de BM heen kunnen rennen. En deze die komt op zo'n meter hechten, komt die in de BM bevestigd werden. Maar nou weer de grote vraag, wat ben je hier aan het maken?
Nou ja, we zijn dus nog een hele grote BM-hut aan het maken. Inderdaad, vroeger dan bouwden ze een lidshut met een paar plankjes en wat pallets. Nu hebben we een opdracht gekregen om een grote steel BM-hut te maken. Het komt op zo'n meter hechten. De hele ommetingen worden totaal weer iets van 4 bij 4. Dus de top, de dak van de BM-hut die komen op 9 meter hechten. Helemaal van steel. Het wordt een redelijk zwaar ding. In totaal iets van meer dan 2000 kilo. En dat is ja, zeker een uitdaging om dat in een grote IKBM te verwerken. Welke onderdeel ben je nog mee aangegaan? Ik ben al bezig met de trap die naar de BM-hut leidt. En wat toch niet doet jou jaren wanneer een BM-hut maken? Ja, nou het is de laatste tijd een heel volle keuze, dus we krijgen net zo bot meer. Dus ze vinden van alles uit worden. En hoe bijzonder is het nou om zo'n project te werken? Want dit is iets, ja, dit doe je net alle dagen, lijkt het mij. Nee. Nou, dit is wel bijzonder. Vroeger was je een licht jonkje en dan wou je graag hutten bouwen en dan mocht dat nooit, want je mocht net in de BM. En dan mag je doen. Dus dat is wel apart. Hier om die 900, ja. En dus is een hard ongeveer op een 800. Is het echt lastig om zo'n BM-hut te maken? Want dit ligt mij wel een uitdaging. Nou, dit is zeker een uitdaging. We hebben gewoon alleen maar een 3D-tekening gekregen en dan weer het succes. Dus ja, we moeten vol in op de tafel met de constructeur en de meidje en wat voor materiaal. Dus voordat je los kan, komt er eerst heel wat bij te zien om alles goed uit te zieken. En de verderingen bij, hoe bevestigd. Je zit er met de wortels van de BM. Je kan net samen even een betonplaat starten. Dus alle dingen bij het is een redelijk ingewikkeld project. Ging je ooit denken, kind, dat je als volwassen man nog eens werkjes zo'n een BM-hut? Nee, dat heb ik absoluut nooit bedacht. Ja, misschien een keer later met de zon te helpen, maar net hier op zaak.